De gemeente krijgt 15 miljoen euro van het Rijk om te investeren in de wijkvernieuwing van wijken in Noord- en Oost-Groningen. Dat nieuws ontving wethouder Van der Schaaf aan het eind van de middag. Het geld is onderdeel van de zogenaamde regio-deal, waar het Rijk geld investeert in gebieden die dat hard nodig hebben. En die regio-deal is bestemd voor de wijkvernieuwing in het noorden van onze stad. En wijken als Vinkhuizen, Paddepoel, Oosterpark, Zelvert niet te vergeten, De Hoogte, die krijgen met dit bedrag een stevige extra impuls op het gebied van sociale wijkvernieuwing. Het geld gaat geïnvesteerd worden in zaken als onderwijs, leefbaarheid, veiligheid en het oplossen van sociale problematiek. Nou, ik denk dat het voor die wijken gewoon hartstikke goed nieuws is. Wijkvernieuwing is al een van deze prioriteiten van de gemeente, zeker in dit gebied van de stad. En dat krijgt met dit bedrag, kunnen we daar als het ware de verdubbelaar op zetten. Dat betekent meer mogelijkheden en ook commitment van het Rijk voor onze wijkaanpak. Dus dat voelt ook wel als een erkenning, denk ik. De gemeente gaat de komende tijd kijken hoe ze het extra geld precies in gaan zetten. Ja, we moeten gewoon goed kijken hoe we met het geld omgaan. We hebben natuurlijk een aanvraag erbij. Dat gaan we ook zeker niet als gemeente alleen doen. Dat gaan we samen met woningbouwcorporaties doen, met onderwijsinstellingen en met alle anderen en vooral met de bewoners van deze wijken. Dus we gaan er goed werk van maken.